Nou, goeiedag mensen allemaal. Wij zitten hier dan in de Meert Dialectmond, in het Vechtdal. En ook wel precies midden in het Vechtdal. Sterker nog, ik denk dat dit de mooiste plek van het Vechtdal is. We zitten hier namelijk op de Olle Vuilnisbelt van Dalsen. En zoals het allemaal tegenwoordig een bebouwd is in de natuur, wordt het dialect ook steeds mooier. En we zitten hier aan de Vechten. En die Vechten, dat is toch het centrum van ons Vechtdal. En eigenlijk is het hier net zo mooi, denk ik, als vroeger in het paradijs. Misschien hebben jullie er wel eens van gehoord. Maar er is een boek, een dik boek, daar stiet iets in over het paradijs. En door was het prachtig. En toen dacht ik, nou, maar zal het dan echt mooiere West hebben dan hier? Ik kan me ook niet voorstellen. Nou, het is zo geleden, ik zal jullie er een lied over zingen. En dan moet je maar eens kijken uit met wie je eens bent. Het verhaal van het paradijs, dat lekker lang alleen, in elk geval een ende voor het journaal. Maar als je goed kijkt, dan hoef je hem in het paradijs te wee. Geen eeuwen terug, het is geen flauwekul. Want wee woont hier in het Vechtdal, de mooiste plek van het land. Het hele lem, dat is hier te belem. Heelorige mensen en een mooi schone natuur. En een plek voor werk met hoofd en met de haan. Het paradijs, dat is hier aan de blim. Het paradijs, dat is hier aan de blim. Het verhaal van het paradijs, dat lek zo wit van hier. In elk geval een ende achtergoor. Maar als je goed kijkt, dan hoef je hem in het paradijs te ween. Niet echt te reizen, ongelegen woord. Want wee woont hier in het Vechtdal, de mooiste plek van het land. Het hele lem, dat is hier te belem. Heelorige mensen en een mooi schone natuur. En een plek voor werk met hoofd en met de hand. Het paradijs, dat is hier aan de blim. Het paradijs, dat is hier aan de blim. Het verhaal van paradijs, dat lekt niet van deze tijd. Nee, door aan denken wij echt niet zo gauw. Het is allemaal ellende wat wij op de schermen ziet. Maar kijk toch ook eens in het hier en nou. Want wij woont hier in het Vechtdal, de mooiste plek van het land. Het hele lem, dat is hier dubbel lem. Heelorige mensen en een mooi schone natuur. En een plek voor werk met hoofd en met de hand. Het paradijs, dat is hier aan de blim. Het paradijs, dat is hier aan de blim. Het paradijs. Dit is hier Eideblim. Ja, zo kun je er dus ook naar kijken. En als je het ook maar weet te zien. En het Vechtdal is natuurlijk breed en lang. En er is altijd discussie over waar begint het en waar eindigt het. De Vechten die begint natuurlijk bij Darveld en eindigt bij Zwolle in het Zwarte Water. Maar ik denk dat iedereen het erover eens is, behalve de mensen in Ommen, Hardenberg en Gramberg, dat dit toch wel een van de mooiste plekken is. De vraag is ook, Neluzen, er ligt altijd een beetje op de rand. Hoort het nou bij het Vechtdal of niet? Nou, ik vind omdat het bij Vechtdal TV hoort, hoort Neluzen ook bij het Vechtdal. En Neluzen, daar ben ik ook geboren. Ik ben trouwens Willem Hogenkamp. En ik ben geboren in Neluzen, ik woon in Oldluzen. Daar zal ik jullie straks nog iets van vertellen. En ik voelde me Dalsenaar. Maar Neluzen, in Nulst ben ik geboren. Ik ben eigenlijk een kind van Willem-Jan van Dedem. Want die heeft gezorgd dat Neluzen doorligt. Althans, de Nulst. Maar ik wil jullie nou graag een eindje meenemen in een liedje over Neluzen. Maar ik vind dat niemand mooier kan dichten en, over Neluzen dan Aalt. Van Aalt Westerman natuurlijk. Dus ik wil jullie een liedje zingen van Aalt Westerman. En het heet dan het Neluzen streeklied. Voor alle Neluzenaren word ik me ook
mee verbonden voel in het Vechtdal. Ken je nog de plaats waar je bent geboren? Weet je nog het verschil tussen wijd en ander koren? Ken je nog de Mille en het Oosterveen? Ken je nog de Smeulen en het Ruitenveen? Ja, dat was best de grond, voor toen mijn wee geestend. Er is geen mooier plekje in het Zallandsland dan voor ons wiegje hebben stond. Voor wij als kinder vroeger heb de spulden naar de schoelen bin te gaan. Maar al is die tijd al lang voorbij en heeft ons Zalland heel veel nee. Toch hoor ik heel diep, heel diep in mijn hart een plekje voor Nijluzen vrij. En ging je naar het veld om een haas of knien te strikken, of in Paltebos de aksters aan het schrikken. Hij ook nog eens scharreld rond de Karkenhoek, in de smitsien hockey bij de schoe op de hoek. Ja, dat was best de grond, voor toen ons wie geestend. Er is geen mooier plekje in het Zallandsland dan voor ons wie hebben stond. Voor bij als kinder vroeger heb de spulden naar de schoelen bin te gaan. Maar al is die tijd al lang voorbij en heeft ons Zalland heel veel nee. Toch hoor ik heel diep in mijn hart een plekje voor Nijluzen vrij. Er bent zo van die naam, die kun je niet vergeten. Hij ook op de bult van Dirk Janen zit. Weet hij nog de brugjes over de diek sloot? Schaatsen op de voort, ja dat dit klein en groot. Ja, dat was best de grond, voor toen ons wee geestend. Er is geen mooier plekje in het Zallandsland dan voor ons wee geestend. Voor wij als kinder vroeger heb de spulden naar de schoelen bin te gaan. Maar al is die tijd al lang voorbij en heeft ons Zalland heel veel nee. Toch hoor ik heel diep in mijn hart een plekje voor Nijluzen vrij.